Eigenlijk hoopte ik dat jij misschien penningmeester kon worden. Als je het nog over penningmeesterschap hebt, Wil jij graag penningmeester zijn? geef maar. Ineens was Soy penningmeester. Well done. Wauw, wat zijn die prachtige beesten. I want a really big butt. Impala kontjes. Hallo. Jurre, je hebt een 8. Welke envelop zou je willen? Die van Soy. Je hebt zoveel geluk. Oh, ik zit in de finale. We moeten vragen gaan beantwoorden van een opdracht dat we nog niet hebben gedaan. Wel geraakt hoor. Ik ben benieuwd of je de toekomst naar je hand hebt kunnen zetten. Jullie zijn door naar aflevering 9. Een soort van half semi-finals. Voor de allerlaatste eliminatie doen de kandidaten nog 1 opdracht. Natuurlijk om geld te verdienen voor de pot. Maar ook om hun mol de acties te laten uitvoeren die ze in de test van vorige week hebben voorspeld. In de hoop op het beste testresultaat. Om zich zo te plaatsen voor de finale. Voor Jurre is dat niet van belang. Hij had een finale vrijstelling en is dus al finalist. Maar voor Daniel, Ranomi en Soy gaat het erom spannen. Wie mogen zich samen met Jurre de finalisten noemen van het 23e seizoen van Wie is de Mol? Music enhances HP and music well. Dit was eigenlijk de allereerste ochtend dat we wisten wat we gingen doen. Vandaag gaan we upseilen, want dat hadden we al in de test gezien. Nog nooit gedaan, maar ik dacht meteen dat durf ik en daar heb ik zin in. Ik vind hoogtes niet heel eng, maar bij paragliden dacht ik meteen dit kan ik en dit durf ik. En bij upseilen dacht ik ook meteen dit vind ik te gek. We komen aan bij allemaal kistjes. En ik zie meteen verschillende vormen kistjes en met allemaal verschillende dingen bovenop. Dus gekleurde, vierkanten en rondjes. Ik denk meteen, wacht heel even. Er is een vraag geweest in de test. Heeft de mol een kistje opengemaakt? Moeten we nu dan een kistje openmaken? Moet ik gaan sturen al? Goedemorgen. Morgen. In een van deze 7 kisten zit 2000 euro. Maar in welke? Ik hoop dat jullie alle opdrachten die jullie hebben gedaan nog goed op een rijtje hebben. Daniel, niet verder lopen, daar is de tegenstander. Roadtrip om. Hoe meer je weet, hoe groter de kans is dat je dat geld voor de pot verdient. Jullie gaan zo meteen 1 voor 1 upseilen. Onderweg krijg je 6 telefoontjes. Die mag je opnemen en beluisteren. Elk bericht gaat over een situatie tijdens een opdracht. En hoe meer je herinnert over de situatie, des te groter de kans is dat je het juiste kistje opent. Na het upseilen komen jullie weer bij elkaar. Met alle informatie die jullie verzameld hebben, zouden jullie het juiste kistje moeten kunnen openen. Zet hem op. Dankjewel. Oké. Jongens, we gaan nu echt upseilen. Jeetje, wat hoog.
Oh, wat hoog. Ja, Daniel, hou jij je vast aan die boom? Eigenlijk zie je een hele diepe afgrond, maar ook weer echt niet precies hoe diep het nou is. Maar ik merkte wel gelijk dat Soy en Daniel het heel aanrelaxed vonden. Moeten we naar dat puntje toe? Wow, dit is echt heel hoog. Jeetje jongens, maar mijn hoogtevrees gaat nu echt... Goed, wat wordt ons plan, mannen? Is iedereen oké met 1, Wat? De volgende. 2, 3, 4? Nee, jij bepaalt nu weer de volgorde. Ik bepaal helemaal niks. Ja, Oh, jij denkt dat hij nu natuurlijk de leiding voor Nee, zijn echt test... oprecht niet. Ik denk gewoon van, oké, ik wil niet als laatste, zeg maar, hier overblijven. Natuurlijk ga je eerst kijken wie gaat er als eerste, tweede, derde en vierde. En dat was al heel belangrijk, want dat was ook een vraag op de test. En ik had gezegd dat mijn mol als eerste ging. Ik wilde natuurlijk heel graag dat Jurre als eerste ging. Maar daar was Soy het absoluut niet mee eens. Die wilde zelf als eerste gaan of ik als eerste. Nou, dan weet je natuurlijk dat hij als eerste niet zijn mol heeft ingevoerd. Dat hij ergens ons op heeft gedrukt. Wie wil jij als eerst? Ik wil als eerste of als tweede. Dat maakt me niet zo heel veel uit. Ik denk alleen maar, ja, ik vind het prima om als eerste te gaan. Of als tweede. Maar ik ga zeker niet als derde, want daar moet mijn mol natuurlijk. Oké, Ranomi, beslis maar. Ik wist niet meer exact welk antwoord ik opgegeven had. Maar het enige wat ik zeker wist, is dat ik niet 1 heb ingevuld. 1, 2, 3, 4. Ja. Oké. Oké, daar zijn we over uit. 1, 2, 3, Ik ben het er niet 4. mee eens, maar... Het is totaal mislukt, want Daniel ging als derde. Dus ja, die vraag is dan ook weer niet goed in de test. Je kan het! Gaat goed, jongens. Het is ook mooi. Het is wel heel vet hier. Ik ging lopen. En voordat we bij de plek waren waar we begonnen met abseilen, moesten we echt nog een hele hike doen met zekeren en vastmaken. En af en toe was het echt een beetje een hele gevaarlijke overstap doen. Long legs, yes. En ineens komen we aan bij een bruggetje. This was just the beginning, man. Oh. En dat bruggetje dat verbindt 2 hoge bergpilaren met elkaar. Nou, je hebt de wokkelkast. En ik zie hoe diep die afgrond is. Ik weet dat ik gezekerd ben. En toch ben ik heel erg bang voor dat bruggetje. En ik denk, kom op zeg, loop gewoon. Zo, scheitertje is over de brug. Oké, got it. Check. Shit. Oh, dit is wel heel erg diep. Toen moesten we nog een bruggetje over. En toen stond ik bij het laatste punt en was het tijd om naar beneden te gaan. There we go. You can stop. Let it slide. Let it slide. There we go. Just let it slide. Nice. Let it slide. Yes. Oh, oké. It's not that bad. Now, you always keep your feet flat. Ja. Yes, and wide. Flat and wide. Ik vond het wel spannend, maar ik heb op dat moment geen doodsangsten meer uitgestaan. En ik zag hele mooie groene kleuren van de bomen en de planten. En even genoot ik heel erg van het hier en nu. Oh, kut. En toen ging de telefoon. En ineens dacht ik, oh ja, we hebben ook nog een telefoon. Oh, fuck. Ja. Ik zou de eerste 3 telefoontjes doen samen met Soy. En Jurre en Daniel zouden de laatste 3 telefoontjes onthouden. Dat was het plan. Easy peasy. Hallo? Hi, het is jullie favormeid Saar hier. Als het jurylid mij heeft opgemerkt tijdens de opdracht met het koor, dan kan je wel een goed
kistje openen. Ik hoorde Sarah een boodschap vertellen en ik dacht meteen... Goed, hier kan ik wat mee. Nou, zij was er natuurlijk niet uitgehaald. Dus we moesten niet voor een groen kistje gaan. Dus ik dacht, niet groen, niet groen. Oké, jongens, kijk. Ik ben nog gewoon altijd even stil en gefocust. En nu denk ik, kom maar op. Hoppa. Succes, je kan het. Is het hoog? Ah, fuck jou. Ja, dit randje is heftig, Fuck hoor. jou. Oké, succes. Succes! Vet. Hey, met Vrouwtje. Als ik samen met Daniel en Renomi een groepje vormde tijdens de opdracht in de staalfabriek... dan kun je wel een klein kistje openen. Wel een klein kistje. Wel een klein kistje. Oké. Dus Sarah betrapt. Wel groen. Vrouwtje. Wel klein kistje. Doe het gewoon. Vet, toch? Het begin is nog gewoon best wel relaxed. Je moet even een beetje onder de knie krijgen hoe je jezelf natuurlijk vasthoudt. En dan pas kijk naar beneden. Oh my god. Holy shit. Oeh. En besef ik hoe hoog het is. Heel hoog. Waar sta ik? Sarah wel betrapt. Wel groen. Vrouwtje. Wel een klein kistje. Sarah wel betrapt. Wel groen. Och, jongens. En toen kwam het derde telefoontje. En dat was Sander. Hallo, Sander hier. Als ik op de ijsbreker samen met Nabil de envelop opende... waarin stond dat er ook jokers verdiend konden worden tijdens die opdracht... dan kan je wel een kistje openen met een vierkant. Wel een kistje met een vierkant. Wel een kistje met een vierkant. Wow. Wat ik heb onthouden. Sarah, geen groen. Vrouwtje, wel klein. Sander, wel vierkant. Well done. I love it. Dit was echt een te gekke opdracht. Oh, dit is hoog. Nou, als ik iets is wat ik eng vind, dan is het wel een mini loopbruggetje waar je doorheen kan kijken. Ja, ik kijk naar beneden, maar ik denk, kijk nou niet naar beneden. Oh. Oké. Ja, niet kijken. Gewoon niet kijken. Ah. Nice. Nice. Oh, ik vind het zo cool. Oh, wat is het hoog. Oh ja, we moeten natuurlijk ook nog afzuilen. Daarvoor zijn we hier gekomen. Oh, het is het hoog. Laat je maar hangen en val maar gewoon naar achteren. Kom op, sorry. There we go. Feet nice and wide. Feet nice and wide. Oh. Oh, wat is het hoog. Ik ben wel adrenaline gewend, maar dat zit altijd meestal in mijn kop. Maar nu zit het gewoon in mijn hele fysiek. Ik begin te trillen en ik krijg het warm. En ik krijg mezelf ook niet helemaal meer onder controle, merk ik. Oh nee, tuurlijk word ik nu gebeld. Oké. Ja? Hi, het is jullie vadermeid Sarah hier. Ineens hoor ik de stem van Sarah. Als het jurylid mij heeft opgemerkt tijdens de opdracht met het koor... dan kan je wel een groen kistje openen. Terwijl er wordt opgehangen, denk ik, moet ik het nou wel nemen of niet nemen? Oké. Oh, niet naar beneden kijken. Kom op, jongen. Ja, je kan het, jongen. Niet vergeten te genieten, hè? Probeer te genieten? Nee. Oké. Nu heb ik al in een vliegtuig gezeten. Ik heb al geparaglide. Was dat weer, ja? Oké. Op zich heb ik mijn potje hoogte al gehad. Maar dat vond ik allebei eigenlijk heel erg leuk. Dit... I think it's really scary, man.
Dit vind ik wel erg spannend. Oké. Waar is je telefoon? Komt u hoor. Oh nee, te laat. Te laat. Voor de tweede. Ja, en dan ben ik eigenlijk net te laat om hem op te nemen. Maar ik ga gewoon proberen om zoveel mogelijk telefoontjes vanaf nu gewoon op te nemen. Zodat ik in ieder geval weet wie straks de waarheid spreekt en wie niet. Ja? Hallo, Sander hier. Als ik op de ijsbreker samen met Nabil de envelop opende waarin stond dat er ook jokers verdiend konden worden tijdens die opdracht, dan kan je wel een kistje openen met een vierkant. Kistje met een vierkant. Kan je zo doen. Wow, ik vergeet gewoon helemaal door te telefoneren dat ik hier ook gewoon aan het afzeilen ben, ja? Hi, dit is Complot Aniek. Als ik op tijd het doolhof met de fruitkranten uit ben gekomen, dan kan je wel een kistje openen met een hondje. Oh. Oké, dit wordt nu even gevaarlijk. En nu moet ik eigenlijk even... Ik hou mezelf niet meer, joh. Kort kan je bellen ook. Oh, wat is het hoog. Oké. Oh. Zo eng om over dat ding te lopen. Oh, Oké, ik ben er. Jeetje. Wauw. Zo. Joe, dit is Anke. Als ik als derde aankwam op het platform bij Rick na de test in het doolhof, dan kan je wel een groot kistje openen. Wel een groot kistje. Oké, dus geen groot kistje. Iets met een vierkant. Oh, ik ben alles over vergeten. Oh, we're ready. I really don't know. Keep it back. Keep it back. Yes. Okay. There we go. Keep it back. Nice. There we go. Keep it back. Keep it back. Oh. Fuck it. Bekijk het maar, ik vind het al doodeng om überhaupt dit te doen. Ja, ik ga niet met één hand van mijn touw af om die telefoon op te nemen. Toen mocht ik van start. En eigenlijk het eerste deel ging best wel goed. Toen de vierde eigenlijk overging, dacht ik, ja, ik wil hem wel opnemen. Ik stond ergens volgens mij ook dat ik wel redelijk een beetje controle had. En toen vloog ik alweer opeens een stukje naar beneden. Ik dacht, oh shit, dit wil ik niet, dit wil ik niet. Dus ik denk, nee, bekijk het maar. Ik ga deze opdracht niet goed doen. Ik ga gewoon naar beneden, veilig aankomen. En ik vind dat al de grootste overwinning van het hele seizoen Wie is de Mol voor mij. Vreselijk. Focus one moment. Ik heb geen seconde naar het uitzicht gekeken, omdat ik dacht, dat gaat me dwars zitten. Ja, en op die momenten voel je natuurlijk wel de hoogte en vooral ook de diepte die onder je zit. Die telefoon die ging 6 keer. Ik heb hem 6 keer niet opgenomen. How was it? Oh, fucking scary. Oh. Make a mistake. There we go. Oh. Ah. Oh. Yes, it's a little bit scary for me. Can I do it with 2 hands? Yes. Oh. Oh. Ja, dit is echt de top timing. Daniel en ik hadden afgesproken dat wij met z'n tweeën het telefoontje 4, 5 en 6 goed in de gaten moesten houden. Hi,
het is jullie favorite Saar hier. Dus ik dacht, die eerste, ik hoor het wel en ik doe de handelingen wel. Hé, met Foutje. Maar de inhoud laat ik even gaan. Als ik op de ijsbreker samen met Nabil de envelop opende waarin stond dat er ook jokers verdiend. Maar toen had ik wel gelijk door dat de berichten waren met veel moeilijke wel-niet dingen. Oké, daar gaan we. Hi, dit is Complot Aniek. Als ik op tijd het doolhof met de fruitkratten uit ben gekomen... Nu is toch die deur dicht, man? Dan kan je wel een kistje openen met een rondje. Als zij er op tijd is uitgekomen, dan kan je kistjes openen met een rondje. Het tempo van de telefoontjes vond ik best wel snel. Dus iedere keer schrok ik als het telefoontje kwam. Want ik dacht, oh nee, ik wil eigenlijk stoppen en ik moet opnemen. Yo, Nabil hier. Als ik samen met mijn groepje 0 euro heb verdiend tijdens de roadtrip, dan kun je wel een rood kistje openen. Als we samen... Oh, ik wil er zo graag zijn. Joehoe, dit is Anke. Als ik als derde aankwam op het platform bij Rick na de test in het doolhof... dan kan je wel een groot kistje openen. Nou, die vragen waren echt heel lastig. Omdat je dus met heel veel dingen bezig bent. Relax. Just stand up. Can I hold you? Yes, stand up. Het was echt heel moeilijk om te onthouden. Maar ik had het idee dat ik best wel veel had onthouden. Klein rondje. Geen fruitkistjes, klein rondje. Kandidaten. Niet iedereen van jullie heeft alle berichten gehoord. Maar dat kan ik me ook wel een klein beetje voorstellen. Jullie waren druk bezig om een rotswand van 60 meter hoog te bedwingen. Dus het is jullie ook wel een beetje vergeven. Maar jullie bij elkaar hebben wel alle informatie die je nodig hebt om de kist van 2000 euro aan te wijzen. Dus ik zou zeggen, welke kist mag ik openen? Wie heeft welke berichten geluisterd? Ik heb er een paar gemist, want ik was zo bezig met de hoogte. Ik wist natuurlijk, ik weet helemaal niks. Dus ik sta daar een beetje zo. En ik denk, weet je wat? Eerst laat ik Ranomi en Soy lekker aan het woord... om te kijken wat zijn het voor vragen die zijn gesteld. Vraag 1, Sarah. Of ze uitgepikt is in het, Door de bij jury? de kooropdracht. Ja. Ze is er niet uitgehaald, dus geen groen. Geen groen. Ah, het gaat dus over de afvallers. Ik denk, oké, dan weet ik dat. Vraag 2, Vrouwtje. Bij de staalfabriek zat ze wel in het groepje met Daniel en Ranomi. Ja. Dan wel Ik heb die niet gehoord. klein kistje. En de derde is Sander heeft met Nabil een envelop gepakt. Dan wel vierkant. Welke heb jij gehoord? Ik heb er 2 gehoord. Ik wist natuurlijk, als ik zei, ik heb niks gehoord... dat Jurre vrijuit kon gaan mollen. En dat wilde ik niet. Oké, begin maar. Zeg jij maar. Hoezo? Nee, ik wil graag dat jij begint. Dan doen we om en om. Oké. Aniek, is die op tijd uit de doolhof gekomen? Dan is het was of een rondje of klein. Het was geen rondje bij die vraag. Nee, het was geen Vertel rondje. maar wat jij weet. Dat was klein volgens Oké, jij mij. de volgende? Dat was blauw volgens mij. Geen idee, want het was natuurlijk gewoon een totale gok. Want ik zag alle kleuren en er was al over wat kleur gegaan. En blauw was nog niet genoemd. Nabil, 0 euro, niet rood. Wel blauw, dacht ik, maar dat weet ik niet meer zeker. Er is geen één keer het woord blauw Wat was het ook genoemd. alweer? Wat was het antwoord daarop? Daar twijfelde ik over, dus daarbij hoopte ik dat ik bij jou kon. Maar ik denk groot. Nee, dat was klein, want die heb ik gehoord. Dus Oké, ik denk dus de dat laatste ik is het klein. weet. Het is namelijk volgens mij de blauwe kleine. Toen dacht ik, toen deed ik ook een beetje van... hé, ze hebben, zie je, ik weet het, Jurre, wij weten het. Vierkant, Want het is blauw, geen rondje, klein, geen ja. groen, klein kistje. Deze dus? Ja, gewoon, we kiezen het niet gewoon. Heeft de mol een kistje geopend? Dat was een vraag. En Soy zei dat kistje. Het kleine kistje met blauw vierkant. Nou, daar was ik eigenlijk wel blij mee, want Jurre moest dat kistje in ieder geval niet openen. 1000 euro voor de pot. Is geen 2000, Maar? is ook voor de pot. Mooi. Oké. Nou, dat is de totale stand van de pot. 11.650 euro. Wie is de penningmeester? Dat ben ik nu, ja. Ja, bijhouden. Jongens, ik hoop dat jullie met deze opdracht ook jullie testscore hebben verbeterd. We gaan het zo meteen zien tijdens de eliminatie. Ik ben benieuwd welke 2 kandidaten met Jurre in de finale staan. Zien jullie later. Nou, het was niet het juiste kistje, maar we hebben Wel wel 1000 euro. Ja, Maar dan moet het die Roy zijn geweest dan, ja. of niet? Die kleine rode dacht ik ook al. Ja, dat zei je net niet.
pittige, jongens. Maar hé, we hebben het gewoon gedaan. Ja, het is echt heel knap, want het was echt... Het was echt mokerhoog. Nog nooit meegemaakt dat mijn hele lijf gewoon onder controle probeert te houden. Ja, jeetje jongens. Nu is het tijd voor eliminatie. En ik moet ook oprecht zeggen, als dit het is, dan heb ik echt waanzinnig vette dingen meegemaakt. Maar ik wil er natuurlijk niet uit. Ik wil de finale halen en het liefst wil ik winnen. Hé, laatste momentje met z'n vieren. Wat ben je lekker rustig ineens? Ben je moe? Nee, echt niet. Oh, je bent heel Ja, hij kan niet wachten op zijn scherm. Nee, dat is... Ik heb er een goed gevoel over, maar ik vind het ook heel spannend. Ik wil gewoon heel graag weten of ik op de juiste zit. En ik heb gewoon de hoop dat zij hebben gespreid. Want dan heb ik waarschijnlijk een groen scherm. In Amsterdam begonnen jullie als 4 nietsvermoedende kandidaten. Door 1 telefoontje werd 1 van jullie opeens een mol. Een transformatie waar je stalen zenuwen voor moet hebben en een pokerface. Veel eerder dan gedacht begon voor jullie de zoektocht naar de mol. En voor de mol het spel van liegen en bedriegen. Hier in Zuid-Afrika zijn 6 mede-kandidaten inmiddels gestrand in die zoektocht. Wie wordt nummer 7? Jij niet, Jurre. Jij staat in de finale dankzij je vrijstelling. Maar wie van de anderen is sowieso niet de mol? Daniel. Gefeliciteerd. Goed man. Dankjewel. Zo. Ik wist het. Ja. Ah, jammer. Ik wist het, ik wist het, ik wist het. Dag vriend. Oh man. Goed gedaan man. Nog weer zie. Gefeliciteerd. Oh, schattie. Oh. Ik ga het voor je winnen. Ja. Doe je best. Ah. Yes. Nou, dat gaat zo. Zo. Gefeliciteerd. Gefeliciteerd. Ja. Gefeliciteerd. Goed man. Ben je nou? Goed gedaan. Sorry. Ja. Hoe gaat het? Goed, goed, goed. Ja? Wou een klein beetje. Maar wat is er misgegaan in de afgelopen weken dan? Ja, er is heel veel misgegaan, want ik heb totaal op het verkeerde spoor gezeten. Heel lang. We kunnen best wel zeggen dat jij veel geluk hebt gehad. Jullie gaan zo om de beurt je scherm zien. Ik kan me nog een rood scherm herinneren waar je heel handig uitgered hebt. Ja. Dat moment, dat was voor mij zo'n moeilijk moment, omdat je dan ineens in een positie komt om echt te gaan liegen en het spel heel hard te gaan spelen. Ja. Maar ik heb het spel gespeeld en ik ben Zeker. zo ongelooflijk dankbaar dat ik zo ver ben gekomen, want dat had ik in het begin niet gedacht. Nee.
Hoor je ze breken? Ja! Ik heb mezelf gevonden. Kijk nou, joh. Heel goed. We hebben van je genoten en ik zie je weer. Zeker. Dankjewel, sir. Thanks. Mag die kant. Yes. Hoi. Jongens, cheers. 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 Op jullie. Op jullie. En vooral op mezelf. Nee, op elkaar. Op de finale. Ja. Als we nou eens even de vraag uitspreken, niet wie we denken wie de mol is, maar wie bijvoorbeeld het programma gaat winnen. Zullen we dat eens aan elkaar vragen? Ranomi. Ja, denk je dat Ranomi gaat winnen? Ja. Ik denk dat jij gaat winnen. Zeg jij dan mij, please? Ja, heel eerlijk, het was Jij vanaf gaat het jezelf begin zeggen. mijn doel om de finale te halen. En ik kan toch niet, als je de finale haalt, dat je zegt, jongens, het is goed zo. Ja, hoezo? Ik Hij ga- zegt ook niet dat het goed is, maar je mag niet jezelf noemen. Waarom mag ik niet mezelf noemen? Oké, je mag. Ik je mag weet het jezelf niet, noemen. maar ik ga voor de winst. Tuurlijk. Daarom heeft zij goud gewonnen. Ja. Zie je, wij geloven niet genoeg in Ik onszelf. vind het prima als Ranomi wint ook. Finalisten. Goedemorgen. Goedemorgen. Ik zie dat jullie ook je meest finale waardige kleding aangetrokken hebben. Daar gaan jullie helaas geen geld mee verdienen vandaag. Maar daar kunnen we verandering in brengen. Op de Freaky Fast Boat. En onderweg gaan jullie van kleding wisselen. Net zo lang totdat iedereen de meest waardevolle outfit aan heeft. Wat? Ja, ik snap dat jullie hier naar uitgekeken hebben. Maar het is wel jullie laatste kans om €2500 te verdienen voor de pot. Oh my god, dat is heel veel Dus geld. het is wel wat waard. Veel plezier. Wat is dit nou weer voor echt iets? even ons best doen, hoor. Maar wel veel geld. 500 Ja. Heel veel geld. We begonnen ieder met een hele outfit aan. Dus wat van een hele idiote Amerikaanse toeristen-outfit. Wat voor kleur bril heb jij? Blauw? Is dat blauw of is dat... Jij hebt wit, volgens mij. Ik heb grijs. Paars. Paars, grijs, blauw. 2 kettingen. Ik heb die sjaals ook voor jou nog. Ja. Jurre en Daniel leken 2 oude tantes. Zo gedragen ze zich ook al 3 weken. Kwebbel, kwebbel, kwebbel. Ik had iets meer een vis-outfit. Ieder zat op de speedboot en had 2 kaarten. En op die kaarten stonden foto's van outfits. En stond ook hoeveel geld die outfit dan waard was. We hoefden alleen maar de juiste kledingcombinatie te maken. Wat kleren uittrekken en wat kleren aantrekken. En dan zouden we geld verdienen. Easy peasy. En toen startte de motor. Toen gingen we van start. Nou, dit was echt... We vlogen en zo. En toen dacht ik, oh, dit is de opdracht. We moeten ervoor zorgen dat we niet alleen überhaupt outfits gaan wisselen. Nee, we moeten zorgen dat dat lukt terwijl we op deze manier de hele tijd aan het varen zijn. Ik heb een blauwe bril nodig. Een blauwe bril. Blauwe bril. Die voor jou. Oké, ik neem deze. Die is €1000 waard, jongens. Deze. Rechts voor bij mij stond een outfit en die was €1000 waard. Dat is een dure outfit. En het plan was om mij die aan te laten krijgen. Oké, dus mijn gele vraag. Oké, deze, ja, paars. Er stond een gele jas op en die had Ranomi aan. Dus dat was de eerste klus.
Het was echt chaos. Echt chaos. Maar het was ook heel spannend om iets door te geven, van voor naar achter of van achter naar voor, omdat je bang bent dat je het kwijtraakt. En het enige moment van rust wat we hadden, was als de boot even een keertje maakte. Dat was het moment van rust. Dat duurde wel geteld, denk ik, vaak 10 seconden ongeveer. Oké, blauwe bril voor iemand. Ik heb een paarse bril. En uiteindelijk kwamen we heel erg dichtbij bij die outfit van €1000. De blauwe tas, die hebben we nog. De tas! De blauwe tas hebben we nog. De tas! Waar is de blauwe tas? Maar toen ontbrak er één ding. De blauwe tas. Waar is die tas? Waar is de tas? Waar is de tas? Is hier niet, die tas is... We moeten die blauwe tas vinden, jongens. Waar is die? Hij ligt hier niet. Ik heb een tas. Oh nee. Er zijn die blauwe tas kwijt. Dan is dit helemaal niet meer te doen. Die tas die waren we kwijt. En wat daar heel vervelend aan is dat je dan gelijk al iets van 3 foto's niet kan maken, doordat de outfit moet kloppen. Wil je dat hele bedrag kunnen krijgen? Hebben we nog één met de rode tas? Hebben we één met de rode tas? We hebben nog één met de rode tas. Nee, is er een rode tas? Is er een rode tas? Geen tas bij, laten we die doen. Ja, oké. Er zit geen tas bij. Oké. En die moet jij doen. Die moet jij doen. Wat? Jij mag hem al. Jij mag hem al. Oké. Ja, ongeveer. Toen kwamen we bij mij omdat ik al iets aan had wat heel erg leek op de foto voor mij. Dat was wel een foto van 500. Maar ik dacht gewoon van ja, chill dat ik al bijna hetzelfde aan heb. Dus laten we deze gewoon compleet maken. Blauwe bril. Blauwe bril, ja, dat is die. Ja? En rood. Waar is jullie tas? Ik heb echt nog nooit aaneengesloten zo vaak de slappe lach gehad. Het was echt de raarste opdracht ooit. Ik vond dit zo'n leuke opdracht. Ik weet zeker dat dit de opdracht is waarbij we het hardste en het meeste gelachen hebben. En het was ook gewoon Jurre die dat het zo aan het schreeuwen was. En Ranomi die het niet meer had. En ik werd elke kant op gevlogen. En ik heb echt blauwe plekken op mijn benen. Omdat ik gewoon elke kant ben opgebeukt. Ik had kale ketting weggedaan, de juiste zonnebril, daar moesten we echt goed naar kijken. Maar toen kreeg ik de zonnebril van Daniel. En toen was mijn outfit compleet. Nee, hoedje! Hoedje, waar is je hoed? Ja, hoedje! Ja, zwarte hoed. Ja, hoedje! Heb ik. Nee. Ik heb een hoedje. Waar is jouw hoedje dan? Oh my god. God, die ligt ergens in zee of zo. Oh.
Finalisten, wat zien jullie eruit? Ik denk dat Anke pijn aan haar ogen zou krijgen van deze outfits. Maar belangrijker nog, hoe was het? Heel erg grappig. Ja? Echt geweldig. Fulltime een slappe lach gehad, alleen maar. Ja. Goed zo. Tja, de opdracht. Er zijn nog wat spulletjes in het water beland. Die hebben we gelukkig allemaal eruit kunnen vissen. En ik ben blij dat jullie zoveel plezier hebben gehad. Want geld is er vandaag niet verdiend. Maar jullie zo hard horen lachen is ook wat waard. Dus geen 2500 euro erbij. Dat betekent dat de eindstand van de pot 11.650 euro is. Toen bleek Jurre alleen het verkeerde petje op te hebben. Er was een petje, een donkerblauwe en een zwarte. En hij had het zwarte petje op, maar het was het donkerblauwe petje. Jullie gaan je zo voorbereiden op de finale test. Maar verwacht een belangrijk telefoontje. Een bericht van de mol. Succes. Heeft het iets te maken met die 600 euro van jou? Nee, hij zegt toch dat die 600 euro erin zit? Penningmeester, je hebt nog wel een taak. Want die pot is nog steeds niet compleet, hè? Ja, oké. We hadden dus 0 euro verdiend. Beetje jammer voor alle inzet die we hebben getoond. Maar hij zei ook dat dit dus de eindstand betekende van de pot. 11.650 euro met nog steeds 600 euro in mijn zak. Maar die ga ik denk ik straks maar eens geven. Maar we krijgen dus een telefoontje? Ja. Blijkbaar. Spannend. Is je telefoon wel opgeladen? Geen idee. Wat doen? Zal ik gaan? We moeten gaan. Hallo? De mol hier. Ben jij de mol, Daniel? De fanatieke enthousiasteling. Die zei dat hij echt te vertrouwen is. En dat meermaals riep om stiekem zijn eigen zin door te drijven. Over een week kom je achter mijn ware identiteit. Maar voordat het spel eindigt, krijg je na dit telefoontje nog een kans om met mij te spreken. 1 op 1. Tenminste, als jij weet wie ik ben. Of praat ik tegen mezelf? En? Ja, ik krijg nog een kans om de mol te spreken. Als je weet wie de mol is, krijg je nog een kans. 1 op 1. Oh. Hallo? De mol hier. Ben jij de mol, Ranomi? De vrouw die haar hoofd altijd koel houdt. Iemand die donders goed weet hoe je onder druk moet presteren. Maar die zich in het spel juist vaak verloor.
en belangrijke keuzes aan haar medekandidaten overliet. Was dit om de medekandidaten te verwarren? Klinkt deze strategie jou bekend in de oren? Of is jouw tactiek de mijne? Over een week kom je achter mijn ware identiteit. Maar voordat het spel eindigt, krijg je naar dit telefoontje nog een kans om met mij te spreken. 1 op 1. Tenminste, als jij weet wie ik ben. Of praat ik tegen mezelf? Ja. Spannend, jongens. De mol hier. Ben jij de mol, Jurre? Het beste jongetje van de klas. Iemand die heel graag wilde dat opdrachten slaagden. Iemand die dat in het spel ook vaak heeft laten merken. Deed je dat om de medekandidaten in te palmen? Het neigt naar valse bescheidenheid. Speel jij een slim spel? Of is jouw tactiek de mijne? Over een week kom je achter mijn ware identiteit. Maar voordat het spel eindigt, krijg je naar dit telefoontje nog een kans om met mij te spreken. 1 op 1. Tenminste, als jij weet wie ik ben. Of praat ik tegen mezelf? Ja. Wat, ja? Ook over een kans om de mol te spreken, als je het goed hebt. Nou. En dat is nogal een dingetje. Hey. Hey. Gefeliciteerd. Dankjewel. Gewoon met hoe goed je het hebt gedaan, eigenlijk. Hoe je dit helemaal zo hebt neergezet en hoe sick je een soort van in mijn hoofd psychologisch bent gekropen. Want daar hou je van. Toch? De finale test is een test van 40 vragen. Het is een test over alles, over het hele seizoen. Dus ik ben daar best wel zenuwachtig over. Maar dankzij mijn afspraak met de mol weet ik wel een paar vragen. En daardoor hoop ik dat ik de test iets sneller kan maken. Schipbreuk, peren, schipperen. Het is schip. De ijsbreker was helemaal Daniels opdracht. Dat was ook echt de eerste waarvan ik dacht, ik zie gewoon wat jij aan het doen bent. Hij liep voorop bij de opdracht, hij had supersnel alle codes. En op het moment dat we bij Rick waren, heeft hij ons niet eens een milliseconde de tijd gegeven om überhaupt iets te kunnen kiezen, want hij wilde gelijk voor jokers. 3 jokers. Zonder twijfel. En als mol is dat natuurlijk fantastisch. Je wilt natuurlijk nooit geld als mol, maar jokers. Wat ik ook heel raar vond, was dat ik weet dat hij heel erg van sporten houdt. En in de opdracht met de badeend wilde hij per se in het groepje alleen met Aniek. En dit was dan een opdracht waarbij het ging om fysieke inspanning. En wat wil jij? Niet in dat groepje. Ik wil je even deelgenoot maken van de gedachte die ik heb. Namelijk, met de badeend. Waarom zou je ooit kiezen voor een tweetalletje als je ook in een groter groepje kan zitten terwijl je zoveel sporten houdt? Ja, goede vraag. Ik had niet zo zin die dag, denk ik. Oh, je hebt geen zin om te sporten. Dat is iets wat je zo graag doet. Ja, die dag had ik niet zo zin. Oké, ik ben erin en je kan door de kisten heen kijken. Bij de Maze Runner was ook echt een hele overduidelijke actie. Want hij wilde per se als eerste in dat doolhof. En hij ging ook nog eens naar het moeilijkste deel waar de hoogste bedragen lagen. En toen is hij afgegaan.
Ik ben benieuwd hoe je hierop reageert. Ik denk dat jij bij de koffertjes in de wijnkelder hebt gekozen voor iets met een hoog bedrag, omdat jij wist dat dat een voorkeurspositie was en dat je dat geld eruit kon spelen later. Dat kon alleen de mol weten. Ik had geen hoog bedrag, jij had een hoog bedrag. Ja. Wat vind je daarvan? Dat is een goede theorie. Maar dat klopt niet. Hoezo niet? Nou, omdat als ik de mol ben en ik kies een hoog bedrag, dan gaat dat hoge bedrag er sowieso niet uit. Dus dat is helemaal niet handig om dan een hoog bedrag te kiezen. Daniel is de sixte mol. Ja, ik ben er echt voor 120% zeker van dat hij het is. Hé. Hey. Verrast? Nee. Nee. Op basis van de testen die ik heb gemaakt en op basis van eigenlijk de testen die anderen waarvan ik hen vertrouw, hoe zij die hebben gemaakt, kan ik met enige zekerheid zeggen dat Jurre de mol is. Ja, dat is beter zo. Oh nee, wacht. Ik moet de onderkant... Doe nog eens. Kijk. Pak dit zo. Pak Hou het gewoon. Bij de fotoopdracht moest Jurre foto's sturen van de kunstwerken die de kandidaten hadden gemaakt en die wij moesten gaan vinden. Maar 2 waren er helemaal gedraaid. Die waren compleet de andere kant op. Iedere keer heb ik precies het zo nagedacht zoals het lag. Heel ongeloofwaardig vond ik dat. Maar ik dacht toen ook van dit is wel een ideale molactie. Lopen jongens, we zijn er bijna, schatten. We zijn er bijna, kom op. De badeend was ook een bijzondere opdracht voor de mol. Ik vond het dus heel erg verdacht dat Jurre precies degene was die ervoor koos om die envelop open te maken. En daarmee eigenlijk het hele bedrag wat ze hadden verdiend ongeldig te maken. Oh mijn god. Ik was toch wel benieuwd of je nog... in hoeverre je eerlijk wil zijn nog. Ik ben altijd eerlijk. Ja? Mag ik jou dan vragen waar je stond bij de eend? Stond je vooraan of achteraan toen je begon? Weet je dat nog? Ja, maar ja, zou het tactisch zijn om eerlijk te zijn? Mag je zo bepalen. Ja. Als je niet de mol bent, heb je niks te verbergen, toch? Dat klopt. Ja. Nee? Wil je geen antwoord geven? Nou, ik hou hem even open. Ik vind het wel leuk om jou een beetje te laten spartelen. Ja? De opdracht in het Lord Milner Hotel was eigenlijk de eerste keer dat ik Jurre iets zag doen wat hij met voorkennis deed. Er was namelijk morsecode en van die morsecode moesten wij woorden maken. Eén van de woorden had hij compleet verkeerd vertaald, of in ieder geval opgeschreven. Klein. Oké, dus klein. En dat was een moment dat ik dacht, dit klopt gewoon niet. Dit moet jij hebben geweten en dat kan alleen als je de mol bent. Vind je het leuk? Het spel. Ja. Dat ik je gekozen heb? Nou, ik voel me wel vereerd, ja, Daniel. Ja, tuurlijk. Wat leuk. Jij ziet gewoon een mol in mij. Ja, een goeie ook. Ja? Zeker, ja. Maar jij bent het niet. Nee. Dus ik zit eigenlijk gewoon helemaal verkeerd. Ja. Voor mij is er geen twijfel meer. Voor mij is Jurre 100% de mol. Ik zit in de finale, maar eigenlijk tot het einde heb ik op zooi ingezet. Ja, en nu kunnen er nog maar 2 mensen de mol zijn. Of Jurre, of Daniel. Hey. Hey. Had ik niet verwacht. Nee? Nee. Waarom niet? Nou, omdat ik er niet ben. Oké. Daniel moet het gewoon zijn. Omdat ik ook de hele tijd dacht, Daniel is het niet. En Daniel heeft heel veel inbreng, Daniel is intelligent. En toen dacht ik, maar ik herken zoveel in Daniel van mezelf. Ik ben gewoon de hele tijd blind geweest voor alles.
Wie moet als eerst? Ja, jij wilt toch als eerst? Ik wil als eerst, ja. Daniel wilde als eerste en Daniel heeft gewoon lopen mollen. In dat nisje. Je hebt geen goede strategie gedaan. Dit past ook helemaal niet bij hoe jij de rest van de opdrachten deed. De man die precies weet wat voor tactiek ingezet moet worden, dat was super verdacht. Daniel is in het vak van 1000 euro geland. Nou, hartstikke goed. Maar ik dacht ook, nu weten we zeker dat we die 2000 euro niet meer gaan halen. Ben ik de boosdoener? Nee. Iedereen heeft voor zichzelf gekozen hier. Ik kies voor de pot en ik ben de boosdoener. Nee. Het is natuurlijk heel makkelijk om naar andere mensen te wijzen. Ja, heel erg goed gespeeld. Ik vroeg me af, gisteren zei jij dat je denkt dat ik de winnaar zou zijn. Ja. Waarom denk je dat? Omdat je heel goed bent in het spel. Je bent heel berekenend. Je bent heel ver gekomen. En je bent een winnaar puur sang. Dus ik denk dat jij gaat winnen. Thanks. Ja. Toen dacht ik, maar als ik de winnaar ben, dan moet jij de mol zijn. Dat heb ik ook altijd gezegd. Daniel is of de mol, of de winnaar. Bij de lasergame bij de Dam gaat Daniel zijn wens eindelijk in vervulling. Daar is er een. Wat? Daniel is game over. De mol is meteen af, waardoor de mol geen kistjes meer kon openmaken en dus geen geld kon binnenhalen. Ik weet eigenlijk wel genoeg. Ja? Thanks. Oké. Daniel is mijn mol. Ik denk dat ik eindelijk voor het eerst deze reis rust in mijn hoofd heb. En dat ik het idee heb dat ik echt goed zit. Het was intens. Het was heel erg gaaf, maar ook intens. Maar het is wel heel erg vet om in de finale te staan. Ik denk dat ik altijd de groep zal blijven onthouden. Je hebt de meest prachtige tijd en de meest prachtige omgevingen waar je bent. En het voelt ook heel raar dat je na een paar dagen best wel een hele intense, intieme band met mensen opbouwt. Iedere dag is gewoon crazy. Je maakt zulke rare dingen mee en daardoor bond je zeg maar op zo'n bijzondere manier. Nog steeds moet ik mezelf knijpen, maar het is me gelukt. Ik sta in de finale. Wie had ooit gedacht dat ik in de finale zou staan? Ja, ik sta in de finale, ja. Ik kan het eigenlijk nog steeds niet helemaal geloven dat ik één van die 3 mensen ben. En dat ik alles, maar dan ook echt alles, heb meegemaakt van Wie is de Mol. En dat was mijn droom. Komende zaterdag op NPO 1, De Mol, eindelijk zonder pokerface. Vanuit Paleis Soestdijk krijgen we antwoord op die ene vraag. Wie is de Mol? Is het Daniel, Jurre of is het Ranomi? En jij kunt erbij zijn. Live bij Avrotros, de ontknoping van Wie is de Mol.